Ok, nos declaramos en conteo de 5, 4, 3, 2, 1. Más duro y encima para el aplauso. Dama, caballero, vecina. Als dank, als steun en als herinnering dat we iets heel moois met elkaar gecreëerd hebben. Ik wilde de eerste tegel graag overhandigen aan u, premier. Dit is dus een officieel tegeltje uit het operatiekamercomplex. Ik weet niet of u daar ooit geopereerd bent geweest. Ik mag niks over uw medische vuil zeggen, maar u mag het zelf wel doen. Maar in ieder geval, dit tegeltje komt uit. We hebben het logo van het ziekenhuis daarop geplaatst. Het logo is een verbinding van al onze onderdelen. Van het ziekenhuis, het lab, de bloedbank, de mensen. Want daar gaat het om. De mensen die hier werken, de mensen die hier komen, die hier hun leven brengen. Vertrouwen in ons hebben. En natuurlijk het kruis. Het is een verbinding van ons met u, met Aruba. Hartelijk dank. Dank voor uw steun. Dank voor alles wat u voor ons doet. Bueno, estamos en reapertura ceremonial de nuestra entrada principal. Después de más de 5 años que nos hace reportan aquí para renovacion, nos está cumpliendo nuestra visión de estar más accesible, para si nos portan en el hospital a abrir de manera urgente de conocer el hospital de antes y nos podrían aquí para hay cafetaria, para operacional de algún semana, nos tenemos daily, que operacional acaba desde siempre y también nos tenemos lift de función, nos tenemos bali de información que abrir e também pronto nosso International Patient Office vai estar acessível na entrada principal. Então, hope contente que por fim, depois de hope back and forth, nós decidimos que nós vai abrir isso aqui, está ser mais acessível para os pacientes, é uma localidade hope mais moderno, hope mais atrativo, mais visível e eigenlijk a entrada principal que toda gente conhece de nosso hospital. Então, nossa reapertura de hoje, então eu estou contente que isso aqui. Tenho hope para agradecer. Eu quero começar a agradecer meu colega do hospital mesmo, nada hope para mencionar, nos junta de supervisão, e colega de junta de diretiva, com suporte do projeto aqui, stakeholders com o domain, maneira soja, dono do hospital, governo de Aruba, que está huur edifício aqui, e também AIB, com suporte do projeto aqui in het begin, andere aannemers de soja, ik wil mencionar bijvoorbeeld Albo, Kroon, CHS, Robertson, vários andar, BK Consult. Dus hoop dank natuurlijk aan. Ik ga een dank speciaal naar onze collega's. We hebben een reapertura ceremonial. Eigenlijk is het een símbolo de perseverancia en de unión de nos gente en el hospital que mostra que nos não corre correto, pero nos está enfrentando aqui não. No sempre